Hij zei, hoop doet leven. Hoop doet leven. Toen Wiltura het nummer zong op de begrafenis van Boudewijn, bewoog hij veel Belgen tot tranen. Zonder hoop kan je niet leven. Nu heeft het Hof hem gevraagd om het nummer ook tijdens het afscheid van koningin Fabiola te zingen. Ik heb de reden geraden, volgens mij, is dat het... Dat ze het mooi vond en dat ze waarschijnlijk zelf een gesprek nog gehad hebben tijdens dat ze nog het laatste moment van haar leven of een heel tijd ervoor. Als er ooit met mij iets gebeurt, moet Wiltura nog eens hoop doet leven zingen. Want zij vond dat zo mooi en ze was daar zo van in de wolken. En voilà. Wiltura is wel zenuwachtig. Ook op de begrafenis van Boudewijn voelde hij veel spanning. Waarschijnlijk was ik... In de eerste plaats was ik ook geëmotioneerd, want het was moeilijk om daar te staan zingen. Maar ik heb het natuurlijk met hart en ziel gezongen. En dat is waarschijnlijk het geheim van het effect dat het had. Morgen zingt hij dezelfde versie als toen, met enkel één kleine aanpassing. Ik zing normaal, hij, zij, hoop doet leven. En dan denk ik ineens, zij, hoop doet leven. Dus heb ik beide, het viel zo te binnen. Ik denk, dank u daarboven. Want dat was één woord verschil, maakt het heel verhaal anders. Vooral dat ik ze naar beide toe zing. Dus hier is het, hij, zij, hoop doet leven. En dan de tweede keer in de toonovergang zingen, zij, hoop doet leven. Dus voilà. En ik denk dat ik ben er heel blij mee met mijn vondst. Dat kwam zo binnen en ik zal het zo zingen.